Ja, en daarvoor hebben we de problemen. Bonaire groeit uit zijn voegen en er wordt nog steeds niets aangedaan en er wordt ook steeds niet de burger correct geïnformeerd. En dan zegt de heer Reina, want die heb ik er wel eens over aangesproken, ja, de burger behoort dat te weten. In principe heeft hij daar gelijk in. Maar er is heel veel wetgeving. En van heel veel wetgeving kan ik iedereen overal vragen stellen. En dan zeggen ze, ja, maar dat weet ik niet. Maar we weten de grove wetgeving, weten we mogen niet te hard rijden, we mogen sommige dingen niet doen. Dat is een bekende wetgeving. Maar met de honden is dit ook bekend. Dus als de politie een hond ziet loslopen bij iemand of van iemand en ze weten van wie die is, dan hadden ze moeten zeggen van, meneer, is dat uw hond? Ja, dat is mijn hond. U weet dat hij niet los mag lopen. Oh, dat wist ik niet. En dan kan je een waarschuwing geven. Natuurlijk hoef je niet meteen te bekeuren. Maar wat je op het ogenblik ziet is dat ook via Facebook, er is een site Pet Alert. Dat als je hond weg is, dan kan je daarop zetten of iemand hem heeft gevonden. Maar nog steeds zijn er mensen die het poortje keurig open doen van hun tuin. En dan mag een hondje een rondje maken. Door de straten heen. En dat hondje komt dan op een gegeven moment weer niet terug. En dan zeggen ze, oh, mijn hondje is weg. Oh, help, mijn hondje is weg. Ja, maar je hondje mag helemaal niet los op straat lopen. En als je dat dan schrijft dat het niet mag. Ja, maar het is Bonaire. Het kan toch allemaal hier. En de Nederlanders die op het ogenblik komen, of alle buitenlanders die hier komen, die denken nog steeds dat Bonaire een soort vakantieoord is waar alles kan. Nee, we hebben hier ook wetgeving. En als we met ons allen daaraan houden, dan komt het goed. En daarvoor ben ik blij dat ik met Daisy in aanraking ben gekomen, M21. Omdat zij hetzelfde van mening is. We moeten natuurlijk de wet handhaven. En ja, ik mag dan het dierenbeleid een beetje coördineren als dat goed is. En ja, dat gaat me heel, dat is hetgene wat ik ook wil.